aardig zwekenwol in de 5 meihal in Leiden. En ja, ze speelden ik nog eens een keer op 5 mei. Wat een tafel vanzelfs. Waar is nou de favoriet in deze wedstrijd? Nou, dat is Leiden. Want ze eindigen in de competitie als derde, Ares als sexte. Maar de beginfase is goed voor de Ljouwerters. De winnaar van deze play-off gaat dus terug naar de hele finale in Zwolle. Het is een goede beginfase, maar ze nou dan toch ook wel wat slordig voor de kant van de Ljouwerters. Hier profiteert Carrington Lover van. Het terug ze uiteindelijk op 16 toppen komen in het eerste kwart. Maar de Ljouwerters bleven vol in het goede spoor. Goede combinatie met Emiel Blackman en dan de score van Musters. 16-14 is de eindstand bij de eerste kwart. Dan het tweede kwart. Michaels, we binnen het net van hem wend, maar hij is weer slordig. Hij kwam heel wel eens het seizoen naar de Ljouwerters. Wie een van de belangrijkste spelers aan de kant van Ares. Maar deze wedstrijd wie ze nou wel wat slordig. En daar profiteert Leiden dan weer van. Met name uit deze Wurty de Jong. Ik denk wel de beste speler aan de kant van Leiden. Het wordt daarmee jongetje 14 van Leiden, maar Ares had een hele goede serie. Van jongetje 14 wordt het 22 jongetje. Toch, door deze Michaels. En dit is een goede vrije score van Emiel Blackman. Wie de eerste wedstrijd blesseert, nou wie die er weer bij. Deze score is ik weer vrij van Emiel Blackman. Het rent heel prima in dat tweede kwart. Leiden mist hier. Het is een beetje typerend van deze fase in de wedstrijd. En daar profiteren dan de Ljouwerters weer heel goed van. De fastbreak is daar. Aan de kant van de Ljouwerters. Deze zou er haast in gaan. Maar hij krokt hem. Onder die basket wil hij toch een kop lietser is. En daar is dan de score van Kretsch. Prima. Deze bal gaat er dan net in. Emiel Blackman, maar de rebound. Die gaat er dan in. En zo zit het al hier mooi aan de kant van de Ljouwerters. De score is dan 28-24 in het voordeel van de Ljouwerters. En dus maakt de coach van Leiden deze man onder bak. En kan de coach van Ares, Tony van den Bos, toch zo staan gewoon wel een beetje restig efter de roer zitten. Maar dan het tweede kwart van de Ljouwerters. Dat is een drama. De bal wil er maar net in. Vrije worpen, driepuntspogingen onder de basket. Jeroen van der List mist er een hele riege efter elkaar. Ze nou en dan wordt de basket met eens meer rekken. Nee, de Ljouwerters komen er net meer op de post. En eigenlijk alleen nog maar omdat ze zelfs die bal maar missen. Leiden speelt ik net geweldig, maar begint wel weer wat te scoren. 3 punten bij Galicia van Rendami. En Leiden bloot wel een beetje scoren. Net een heel soort, maar ja, genoeg. Want als de Chimpartij IJsseljon dan dat scoort en je scoorde er zelfs wel op weer. Ja, dan pak je vanzelf een voorsprong. Maar je hebt de score van Vetti. 1 score valt er maar in dat tweede kwart. Mladenovic maar een vrije worp. De eerste keer nog mis, maar de tweede zit er dan eindelijk in. 51-29 is dan de score van Leiden. En dan is de wedstrijd spelen. Het gaat wordt nog wel even 8 punten, maar verder dan dat komen de Ljouwerters net. De eindstand is een verschil van overpunten 66-54 in het voordeel van Leiden. Leiden, meer budget, heger in de competitie eindigen. Ares had knokt van wat het waard is, maar het weer krijgt net genoeg.